Nou, nogmaals een keer. Smaak maar. Het is een zware shock of je doet alsof je denkt, goed, in het laatste geval kan jij beter praten nu. Ik heb een zwaar verdacht van je smeerla. Zonder verklaring of bekentenis maakt het alleen maar erger. Heel wat te verantwoorden. Verdwijning van het jongetje. Gruwelijke materialen, je computer. Waar ging die ruzie over, Schaarsma, met die compaan en zijn vriend? Vussen, eet hij dat drie? Ja, ze simuleert dus een hele harde. Voor mij, ja. Dan wordt een leuke oudejaarsavond samen met die goorling. Hè? Vader is terug. Nou, hadden we wat eerder gemogen, niet? Valt hij mee te praten, hè? Doet alsof er niks gebeurd is, zo'n vent. Moeder hysterisch? Nee, bij mij niet, nee. Toen ze de signalementstekening zag, ach verrek, ze kent hem toch. Ja, ja, oppervlakkig, 1-2 keer tegen het lijf gelopen. Ja. Nee, luister, er is een internationaal opsporingsbevel uit. En ja, hier is Ellie. Oké, okay. Ja. Doei. Geluk. Ze wacht op de gang. Hoe is ze? Zenuwachtig. Oké, okay, laat maar komen, hopen dat we het uithalen. Sirup, schaarsma, bezoek. Oh, ik ken u al. Mevrouw van Borselen, dat klopt, hè? Dit is uw werkgever. 28 jaar. Een shock, ja hoor, ik zie het zo. Kan ik eruit? Nee, we zouden graag zien dat u probeert om hem eruit te halen. Ik weet niet of ik het kan, ik ben het niet gewend. Sorry, ik ga liever. Als u nou gewoon wat tegen hem aanpraat. Uw stem is vertrouwd en soms helpt dat. Wat moet ik zeggen? Ik heb met hem te doen, maar ik ben ook boos op hem. Ik vind het een beetje eng, sorry, ik ga liever. Als u dat nou tegen hem zegt, dat u boos bent. Mijn man zit te wachten. Oh ja, sorry. Aldo? Ik heb niks meegebracht, geen bloemetje of zo. Want je wou me laten vallen. Wegdoen na al die jaren. Je hebt niet meteen gezegd, andere werksters zijn me te bedreigend, van Borselen blijft. Ze denken dat je medeplichtig bent, maar ik weet hoe het gegaan is. Mijn hersens zijn nog goed. Eerst heb je toegelaten dat ze mij wegjoegen, en daarna dat ze gaan met jou mee naar me. Hij hoort niks volgens mij. Ik weet niet, hij is zo ver weg. Iemand hoort in zo'n toestand veel meer dan je denkt. Wat heeft hij als een kind? We denken dat er gevocht is, een ruzie tussen hem en die kerels onderling. Toen mevrouw De Wilde die avond thuis kwam, vond ze hem liggend op de grond buiten bewust en met die scheur in zijn kaak. Raar hè, dat ze niet meteen heeft gebeld. Niet naar de eerste hulp, niet naar de politie. Nou, ze had een man naar Schiphol gebracht na een kerstboom. Toen schijnt ze bij een vriendin langs gegaan. Heet die Dancona zeker, daar komt ze veel. Ja. En daar ging er een mobiel, mevrouw Molenbroek, dat Gabriel nooit op de Keizersgracht was aangekomen. Dus toen belden ze naar huis, we zeggen dat Schaarsma, geen gehoor. Flink wat gedronken, even blijven hangen en eenmaal thuis begon het te dagen. Ze was alle opties nog aan het doornemen. En toen stonden wij al op de stoep. Zo goed van u dat u ons had getipt. Toe, probeer het nog een keer.